daar weer gepraat over. Vrienden in de studio, natuurlijk de eerste artiest. Niemand minder dan onze eigen zanger Robert. Goedemorgen. Hallo, hallo allemaal trouwens. Hoe is het ermee op het vroege ochtenduur? Ja, het gaat goed. Ja? Oké. Okay. Ja, ik zie er wel uit als een kop koffie, zou ik zeggen. Ik heb ook altijd het idee als ik ochtends opsta dat ik een of andere jonge, onverwoestbare zomergod ben, totdat ik in de spiegel kijk. En dan komt de waarheid weer boven water. Nou, je ziet er toch best aardig uit, hè? Dankjewel. Ja, we moeten hier niet meer zingen onder draaien, dat zou ik ook zeggen. Robert, hoe is het ermee? We kennen elkaar al jaren. Ja, op een gegeven moment, je was een liefhebber van het Nederlandstalige lied. Op een gegeven moment ben je de weg ingeslagen van, ik ga ook zelf nummers zingen, zelf nummers een beetje componeren enzovoorts. En zie hier, je tweede single is helemaal klaar en uit. Ja, het gaat toch best goed, zeg maar. En ik wil sowieso zeg maar elk jaar zeg maar eentje, rond zeg maar iets maken, zeg maar. Dus ik zeg maar zo, kijk, iedereen heeft altijd commentaar op anderen, zeg maar. En ik doe gewoon mijn ding verder rest, Oké, de commentaar op anderen, daar heb je gewoon scheid aan. Daar heb je zoiets van, ik ga gewoon lekker mijn eigen ding doen en laat iedereen maar lullen wat ze willen. Ja, ik doe gewoon datgene waar ik zin in heb. Ja, absoluut. Oké. Dus. Je nieuwe single, Op Deze Mooie Dag. Ja, hoe ben je eraan gekomen? Is het een cover? Is het een oud nummer wat je opnieuw in een nieuw jasje gegoten hebt? Nee, het is gewoon lekker origineel, zeg maar. Mm-hmm. Ik vind zeg maar, dat het wel iets heeft zeg maar, van de andere, zeg maar. Een beetje rond zeg maar, dezelfde melodie, zeg maar. Mm-hmm. En maar als ik toch mag, vind ik de vorige, zeg maar, ik denk ietsjes beter, maar... Ietsjes beter, oké. Okay. Nou goed, de ene vindt dat mooi en de andere vindt weer dat mooi, dus ja. Oké, okay. Nou, mag ik jou daarmee vergelijken? Want ik merk dat je wat stottert, ja, maar dat doet Miss Montreal ook, ja. En dat vind ik zo fantastisch, want zodra zij begint te zingen, ja, dan is het stotteren over. Maar dat hoor je wel vaak bij mensen die wat stotteren, dat ze op een gegeven moment, zodra ze zingen, dat ze daar helemaal kwijt zijn. Ja, dat is ook zo. Kijk, de ene dag is het ergens rondom als de andere dag, zeg maar. Dus mm-hmm. Het is maar hoe je eigen, zeg maar, in je vel zit. En daar heeft allemaal iets mee te maken, zeg maar. Ja, of je omgeving, zeg maar, gewoon hartstikke goed is, zeg maar. Ja. Dus, daar ga je mee om, zeg maar. Dus, ja, precies. Ja, en het is ook helemaal geen schande natuurlijk, laten we eerlijk zijn. Ja, moet je horen, want ik heb zoiets van, als je Miss Montreal heet... Je stottert en je kan zo'n carrière neerzetten. Man, god weet dat er voor jou nog eens weggelegd. Ja, dat schrijf ik dadelijk wel voor op met de pen en papier voor jou. Ja, toch? Dat komt wel goed. Ja. Hey, waarom ben je op een gegeven moment gaan zingen en waarom Nederlandstalig? Toen zeg maar vijf was, ja, toen was het thuis altijd, toen stond dat zeg maar altijd aan, zeg maar. Mm-hmm. Dus ja, dat is wel zeg maar waar je zeg maar, ze zeggen altijd, ja, dat is met de paplepels, zeg maar in, het is iets zeg maar waar je zeg maar je eigen zeg maar in kan, kijk, als er iets is zeg maar met je witte nier, ja, dan kan je zeg maar in dit zeg maar, zeg maar op het podium kan je daar zeg maar gewoon iets mee doen, weet je niet, Uit jij hier op het podium, ben je ook een entertainer daarnaast, buiten zanger? Ja, de ene keer wel, de andere keer. Dit is maar heel apart, zeg maar. Ja. Hangt ook een beetje van het feestje af, denk ik. Ja, ja. Oké, okay, als de mensen zelf lekker dansbaar zijn, dan... dan ga ik ook wel tekeer, zeg maar. Ja. Helemaal goed. Ja. Hey, Robert, deze nieuwe single, hij wordt goed ontvangen door de radiostations. Je hebt hem al naar diverse radiostations toegestuurd en de reacties erop die zijn redelijk positief. Ja. Waar ben je te vinden op de social media? Want als mensen wat meer van je willen weten, waar kunnen ze dan eventueel gaan kijken? Ja, op Facebook. Even kijken, waar heb ik nog meer? Ja, ik heb nog een eigen Twitter account, maar dat doe ik ook niet zoveel mee. Maar ik ook, ellende is dat, man. Ja, kijk, je gooit er iets op en verder is, ja. Ja, ik word er ook geen wijs uit. Ik heb allerlei volgers en denk van wie is dat in vredesnaam weer? Ja, koppelen. Dat heb ik? Je moet ze me koppelen. Moet ik ze koppelen? Ja, jij ook.
Facebook koppelen aan Twitter. Dan alles wat je op Facebook zet, ja, plaats je automatisch naar Twitter. Hij weet het, ja. Oké. Okay. Dat is niet te geloven. Ja, het is een achtste onze Charles wil terug met een nieuwe auto. Ja, vorige week hebben we je keurig netjes afgeschreven van Charles kan niet komen, want door persoonlijke omstandigheden. Omdat je ene auto, die kon de weg niet meer op. Dus je was verplicht om in verband met je werk een andere auto aan te schaffen, Charles. Ja, dat heb je vorige week gedaan. Ik moet je zeggen, hij staat hier voor de deur. Prachtige auto, prachtig. Ik kan wel zien wat geld je. Ja, en, maar ik heb nooit geweten dat je een Bentley zou kopen. Men moet wat? Door de garage die ik heb fotografie. Allemaal langs straat. Nee, maar het is een goede man. Het moet je horen, het is mijn beste maat. Dus ik kan hem moeilijk afvallen hier. Ja. Ja, we hebben al wat al kroegen, zalen en andere plekken in Nederland onveilig gemaakt. Als we dat met z'n tweeën allemaal op moeten gaan noemen, dan kunnen we rustig een heel dik boek verschrijven. En ook datgene wat we met artiesten hebben meegemaakt. En onderling, misschien moeten we dat ook eens een keertje doen, Charles. Ja. De memoires van een DJ en een cameraman. Ja, daar staan ze bij SBS6 denk ik voor de deur, denk ik. Ik denk echt, heel ook. Denk het ook. Kerel, we gaan je nieuwe single draaien. Hartstikke bedankt voor je komst in de studio. Super. Ja, en heel graag tot de volgende keer. En heel veel succes met je cd-presentatie. Absoluut. Dankjewel, man. Oké, dankjewel. Ik zat op een terrasje met een biertje. Het was een mooie warme dag. Zag ik plots jouw ogen, jouw blonde haren. Ja, ik was totaal van slag. Ik liep toen lachend naar je toe en zei: drink wat met mij op deze mooie dag. Een vrouw zoals jij, dat had ik niet verwacht. Waarom wist ik niks van jouw bestaan? Dus drink wat van mij, ik laat jou niet meer gaan. Jij begon te lachen en te blozen. Dit had jij zeker niet verwacht. Dat je zomaar aansprak op dat terrasje. Maar dat kwam door jouw lieve lach. Daarom liep ik naar je toe en zei: drink wat met mij op deze mooie dag. Een vrouw zoals jij, dat had ik niet verwacht. Waarom wist ik niks van jouw bestaan? Dus drink wat van mij, ik laat jou niet meer gaan. Alles is nu zo anders sinds jij bij me bent. Want jij geeft liefde, dat heb ik nooit zo gekend. Drink wat met mij op deze mooie dag. Een vrouw zoals jij, dat had ik niet verwacht. Waarom wist ik niks van jouw bestaan? Dus drink wat van mij, ik laat jou niet meer gaan. Lai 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 lai, ja lai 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 lai. Ja, la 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 la. Waarom wist ik niets van jou bestaan? Dus drink wat van mij, ik laat jou niet meer gaan. Dus drink wat van mij, ik laat jou niet meer gaan.